De pauze is weer voorbij. Meestal ietsje stiller wijzen kunnen. We beginnen weer verder met het Politiek Café. We hadden hier de Tweede Kamerverkiezingen, want ja, die zijn soms wat sneller dan de gemeentelijke verkiezingen, dan hebben we. Wij zitten hier met Jouke Spoelstra, welkom, Nienke Koopmans en Dijksterhuis, Ronald, ik welkom. Blij dat je maar binnen en dat je mij hier importeren willen bij dit Politiek Café. We hier wel graag wat meer mensen gaan wel wat ordenen, maar die kon je net. Dat weet ik wel wat spieter dan hier we nog een stoel ons komen kent. Maar wij zijn altijd blij met de mensen die er binnen. En wij willen eigenlijk even met een nieuwsuurtje beginnen. Ik weet niet dat je misschien had filmpje van Angela Spoelstra. Ken je hem zelf omschroeven in 3 woorden. Nou begin ik met Jouke, maar dan mijn CDA mij net. Ze die er maar uitsluiten, want anders ben ik gauw klaar. Dit snap ik even. Angela Spoelstra, ja, sowieso hartstikke goed. Hè? Dus, Ja, Spoelstra, dus ja. top. Maar op school die zien zelf in 3 woorden. Wat voor kenmerken? Ja, ken me. Ik denk boeren verstaan, nuchter en enthousiast. En was het verder geen meer enthousiast? Dat vind ik wel een heel nieuwsgierig. Ja, ook denk door, dan ging ik er altijd heel enthousiast in. Ook denk door ik voor de volle 100%. En altijd nog eens trainer bij de plaatselijke voetbalclub VV Drogenham of kandidaat Rietslid, nog in 2014. Dan ging ik er vol enthousiasme van. En probeerde ik echt de meesten daarin mee te krijgen. Dus dat tekent me altijd wel. Tenminste, mijn vriendin, toen ik Vianna Hennegang zei, ze nou, alles leuk en wil je ook, maar net te enthousiast in die microfoon praten. Dus dat wordt wel mij dan. Dan moet je het wel, want anders kunnen we het net meekrijgen. Dan wordt het goed opgenomen. Koopmans, 3 woorden. Wat Draaien we. Ik vind het altijd lastig om dingen over jezelf te zeggen. Maar ja, gedrevenheid, dat denk ik wel dat dat bij me past. En ik ergens van geen, nou ja, boeren verstaan. Ik ben boer, dus dat pik ik dan maar even van die. Ja, het tweede woord. Ja, die gedrevenheid, dat eerste woord, dat is toch eigenlijk wel het eerste en het laatste wat in me opkomt. Dus, nou, dan letten we bij 12, maar dan gaan we zijn verder met gedrevenheid. Waar merkt zich dat in? Ja, ik in mijn politieke carrière, als me dat van tevoren vregen hiest, toen ik daarom begon, van dat wordt inmiddels al 13 jaar, dan hik die echt smakelijke uitlaken, zeg maar ja, als je ergens onbegon binnen, dan zit je erin en dan houdt dat net op voordat het weer wat beter is, zeg maar. Je gaat er dus, voor de volle 100% voor. Mooi, dank u wel. Nou, Dijkster, de vraag is nou wel vrij kwak gesteld. Ja, dus, ik heb gekend, hè? Ja, nou, ik denk in de eerste plaats wel nuchter, bedachtzaam en overwogen. Dat ben ik niet net altijd west. Ik herken wel een beetje wat Jouke zei, als het wat jonger wiest en hoe is kandidaat raadslid of zoiets, dan best vaak veel feller. Hè? Maar op een gegeven moment dan leest door de tijd en door alles wat er in het leven gebeurt en was het mijn makkers, de dingen die is dos zijn, maar dan was wat bedachtzamer van. De meeste mensen tenminste, net allemaal. Maar dat jij ik bij ouder, toch? Ja, dat klopt. Ja. Zoals het net zei, maar het was zo. Ja, ik hij was dat wel. wel. Op een gegeven moment dan was wat ouder en dan denk ik wat meer nee. Mooi. Ja. Dan denk ik het te goed is om even waar stiet je een partij voor? Dan begin ik eerst even met Koopmans. Waar stiet de partij voor? BVNL. BVNL. Nou, BVNL staat voor het Belang van Nederland. En dat is eigenlijk in één woord precies omschreven waar het voor staat. Wij vinden dat het echt de verkeerde kant uit gaat met Nederland. We zitten allerhande dossiers die binnen in grote crisis die uitgemond. En wij vinden zeker dat de oude kabinetten daar de schuld aan hebben. Dus BVNL staat voor het Belang van Nederland. Dat staat helemaal voorop. En dan kun je dan ook met oplossingen komen. Want uiteindelijk de problemen aan stipje is natuurlijk één. Ja. Maar dan moet ik oplossingen komen. Ja, maar er zijn een heel soort problemen en crisis die ben ik creëert. Wij vinden dat mensen daar echt schuld aan hebben. Dus ja, dat kun je zeker oplossen. Dat zullen we direct wat de diepte in gaan op onderwerpen. Dan komen we daarop wel rond. Maar absoluut. Mooi. Spoelstra. Maar joh, het wordt West de partij het CDA. Want het CDA is natuurlijk een hele grote partij. Als Jos wat het al opleverd had. De NSC, ik al je raadzedraad, met een verdwaalde FNP erbij. En de BBB zit ik genoeg in West het CDA voor. Ja.
het CDA misschien iets hoopvoller. En dan zien we naar die alleen naar de peilingen. Het CDA staat net puur voor de markt. Die moet het alleen maar regelen. Het zit ik net puur voor de oerhiet. Daar maken we alles maar verwachten. Die moet het doen. Het CDA zit echt voor de samenleving en de kracht die daarin zit. Dus wel hoopvol naar de toekomst. Want als we zorgen naar de hele meerderheid en het midden van Nederland, dan denk ik dat er een hele kracht in zit. Het CDA had ik in het verkiezingsprogramma heel prominent inzetten op bijvoorbeeld de regio, op de draagkracht, met meerdere partijen die daar flink op inzetten. Dat punt komen we heel bot naar varen. Die leefbaarheid op het platteland mat we waarom. Het financiële rendementsdenken mat eruit. Had ik zo langs de tier gaan. Ik denk dat we vooral beschem matten van wat levert maatschappelijk iets op. En ik neem vaak als voorbeeld de buslijn. Vaak wordt zijn, hey, de bussen hier in Friesland die rieden heel leeg. Over de €1 op inzetten matten, dan kent het uit. Terwijl als volgens mij vanuit het CDA ik zijn oorsom denken mast. Wat levert dat op? On meerwaarde voor onze dorpen. Vereniging, daar zit de samenleving, daar komt alles bij qua die kracht, maar we volle meer benutten. En dan is het net puur zien van, hey, wat had de oerhiedien, waar is het zo verkeerd en daar uit de schuld. Oorsom is het ik net zo dat we alles vanuit de marktverwachting maken, maar juist van de samenleving, dat moet wij voor opstaan en daar zit het CDA volop op in. Mooi. Dus als je bij mijn kwam de douane, daar komt het uiteindelijk op deel. Als oerheid en als minskip. Ja, het maatschappelijk middenveld. Ja. Als het nou gaat om dwarfshoezen, als het gaat om sportverenigingen, als het gaat om kerken, daar leidt de kracht en daar moeten we weer op inzetten. En dat is inderdaad ook echt mijlkwa. Ja. Dan gaan we samen ik nog wat dieper op in. Dan gaan we naar Dijksterhuis. Ja, ik heb wat minder woorden nodig als Jouke daarvoor. Hè. Ja, 21 is een liberale partij en een conservatief-liberale partij. En dat betekent dat wij vooral vinden dat we met een kleinere overheid moeten gaan werken, maar ook met realistische plannen aan de slag moeten. Dus niet zozeer gebaseerd op ideologie, dat zie je, met allerlei plannen die er nu zijn, denk ik klimaatbeleid, maar ik kan nog een aantal te noemen die vooral gebaseerd zijn op wensdenken. Maar dat je ook realistische plannen moet hebben die uitvoerbaar zijn en die haalbaar zijn. Wanneer is iets haalbaar? Nou ja, weet je kunt, het begint ook met een wat nuchter boerenverstand, om het maar zo te zeggen. Hè, om eens na te denken van wat we nu met z'n allen bedenken, is dat ook wel in de praktijk echt te bereiken, zeg maar. Ja, daarnaast wordt natuurlijk de regering en ook de Kamer wordt natuurlijk geadviseerd door allerlei adviesbureaus. Die vinden of adviesbureaus van adviesorganen van het Rijk. En die vinden ook ergens wat van. En wat mij heel erg opvalt is dat er regelmatig goede adviezen worden gegeven, maar die vervolgens in de Kamer waar geen gehoor wordt gegeven. Nou, dat denk ik niet verstandig. Voorbeeld, ik las vandaag ook weer stond een Leeuwardenkrant in Drachten. En dat geldt overigens hier ook. Er kunnen heel veel bedrijven niet meer aangesloten worden op het net, omdat het allemaal te vol is. Ja, dat had je met elkaar van tevoren kunnen bedenken. En daar had je dus andersom moeten gaan werken dan dat je nu doet. Dat zijn hele praktische zaken waarvan van tevoren ook wel voor gewaarschuwd wordt. Denk erom, mensen, zo kunnen we niet met een plan aan de slag, want het is niet realistisch en dat het toch op basis van ideologie gebeurt. En daar zitten we daarna met de gebakken peren, zeg maar. En dat kunnen we voorkomen. Mag ik daarop injekje? Tuurlijk. Ja, nou, dat is wel een mooi voorbeeld. Hè? Want de energietransitie, wat je zei, er zijn een hele wilde plan. Dat is bijvoorbeeld ik mijn alle klimaatplan. Miljarden besteden om 0,00 nog wat graad klimaatopwarming te voorkomen. En dan, Jerk Spolstra die had het door het maatschappelijk middenveld. Maar dat ben wel degene die het betalen moeten. Dat ben us baan, de 24ers, de 20ers. En je kind van tevoren aankomen zien, die dragen dat net. De belastingvoorstellen, die zal hij er nou lezen. Dat betekent dat de jeugd die nog aan het werk is, dat die verschrikkelijk volle belasting betalen maat, die had helemaal geen geld te horen om naar het dorpshuis te gaan. Dus je moet het aan de voorkant, moet je dat aanpakken. Dan ben ik helemaal met mijn buurman eens, dan moet je volle realistischer. En alsjeblieft met meer boerenverstand onuitdenken. Ja, misschien realistisch en betaalbaar helemaal is. Als het gaat om klimaatproblematiek, iedereen moet dat ik in mij komen kennen. Het helemaal ontkennen en zeggen, jongens, wie had allemaal zo'n beperkte invloed als Nederland of als Meesk, dus wie doet er maar even net om, is wat CDA eigenlijk absoluut geen oplossing. Juist de generatie die er nou aan komt, en ik get het net alleen hoe betaalbaarheid, hoe dat zit met belastingen, creativiteit, met verhoringen in het klimaat, dat is een stijgende de waterspiegel, dat is een opwarming in de aarde. En ik denk, en dat is ik iets waar het CDA versteert, dat we net alleen voor uzelf op dit moment op deze aarde rondrennen, maar dat we hier ik rondrennen voor de generatie jongens. En daar moeten we op investeren, daar moeten we bewust mee bezig zijn. En ik ben het met jou eens dat je net zegt van hey, we zetten alles maar terzijde, vol focus klimaat, en dat moet het wezen.
Wat ik vind, ik heb een aanwijzing en vrienden die ik in de bouw werkzaam ben, die ik zeg de klimaatregeling die we nemen willen, zoals het ombrengen van zonnepanelen, kost het geld, daar mag we iedereen in mij nemen kennen. Dus je kerst net van de vlier op de zolder, maar het helemaal vol mogelijk van ja jongens, we hebben samen maar dat invloed. Jouke, dat dit niet- is, daar ben je door CDA absoluut net Ja, van. maar niemand zegt dat, hè? De suggestie die je wekt dat mensen dat ontkennen is natuurlijk niet waar. Hè? Er verandert, het klimaat verandert. Hè? Dat zien we allemaal, dat gebeurt ook. Dat is ook gewoon aantoonbaar. Het punt is, ga je wel realistische maatregelen nemen om er iets aan te doen. Wij kunnen in Nederland veel beter zorgen dat de dijken ophogen in plaats van dat we allerlei miljarden gaan verspillen aan zaken waar we met elkaar heel weinig opbrengst mee hebben. Hè? Dus je moet ook een beetje kunnen nadenken, doen we wel plannen die realistisch zijn en gooien we niet gewoon geld over de balk met maatregelen die niks helpen. Zonnepanelen is natuurlijk een hartstikke goed voorbeeld. Ik heb ze ook. En de meeste hier hebben ze waarschijnlijk op het dak liggen. Joride zelfs elektrisch. Half. Ja, zei ik voorbij. Ja, nee, half. De bijtelling. Ja, nee. Zonnepanelen. Ja, weet je, het is heel leuk bedacht om iedereen zonnepanelen. En er moet zonnevelden komen en windmolens. Maar het net wordt instabiel daardoor. Hè. Dus we moeten realistisch zijn. We moeten goede basiscentrales hebben, basislastcentrales hebben. Dit idee dat we maar onbeperkt zonnevelden kunnen leggen en windmolens kunnen aanleggen en dat we daarop met z'n allen kunnen doen, is gewoon niet waar. Elke techneut zal je dat vertellen. En het probleem is dat het wel zo gebracht wordt op dit moment, hè, door heel veel mensen, heel veel partijen, ook in Den Haag, alsof dat de oplossing is. Ik hoorde het Frans Timmermans nog zeggen, geen kerncentrales, want we kunnen het zon en wind wel doen. Nou, het zou je waarschijnlijk met me eens zijn dat het gewoon de grootste kolder is. En dat bedoel ik met realistisch zijn. Net is sfeerbelast. Die energiemix, die mast inderdaad krijgen. Dat geldt ik voor kerncentrales. Ja. En doe kerst net van de vlier op de zolder. Dus ik denk dat hij heel realistisch in Schemmast. Altijd dit geeft hoe Sinterveld, ben wel CDA, clip en klaar. Ja. Net op landbouwgrond, sterker dat het zo'n beschermde status krijgen moeten. En inderdaad net tasten in het overal en nergens in de velden komen. Dus daar vind ik ook wel helemaal. Als er bijvoorbeeld nou... Het klimaat stijgt hier ik al aan deze tafel, dus ik wil maar even naar een oor-onderwerp gaan. Ben haast nog een oor-onderwerp. Volgens mij hier is wel genomen. Ja, zeker. Eerst eens even naar jouw Spoelstra. Jo, hebben we stage roem bij Omtzigt. Ja, klopt. En doe hij van het CDA keer, want ja, doe je Omtzigt ook nog een CDA-man. Ben je vregen van de NSC? Nee, ik ben net vregen. Ik vermoed, maar dat zo'n haast na een jelle vregen had, dat er dezelfde procedure verhield als bij het CDA, dat ik solliciteren moest om op een lijst te komen. En dat doe je net? Nee, heel eerlijk, ik heb bij Omtzigt stage gedaan. Echt een heel interessante stage, weet ik. Ik heb respect voor zijn kamerwerk en voor de problemen die er naar boven helpt. Alleen ik ga in het begin een hele bewuste kaart maken voor het CDA, omdat het verhaal me ik aanspreekt. Ik kies net voor een persoon en ga daar achterom voor het verhaal. Dus heel bewust de keuze voor het CDA maken. Meestal vreeg ik van, ja jongen, is het net volle handiger om bijvoorbeeld bij Omtzigt te solliciteren, waar de kans is wat groter. Heel eerlijk, ik wil mezelf thuis in de spiegel aan zien. En ik ga net van het opportunistische snel naar Den Haag. Ik steer voor het CDA-verhaal. Meer reden om te solliciteren wie echt dat ik vond vanuit deze regio, en dan zullen we misschien straks naar OH, is te weinig aandacht west in de Oranje jaren. Dat wil ik heel graag op de kaart zetten binnen de eigen partij. En ik had altijd geleerd, als dingen moeilijk binnen, dan moest het vorderen en ergens zijn, dan moest juist de versteen gaan. En dat ik veroordeel willen van binnenuit. En die verhoring met een plak op de list, kun je die onpakken, zeg maar? Kun je die verhoring ter beweging brengen eigenlijk? Ja, wat heel mooi weer, bijvoorbeeld het verkiezingsprogramma van het CDA begint in het Friesk. Ik maak het woordje mierskip. En nogmaals, dat we net alleen nog op deze aarde voor uzelf rondrennen, maar ik val kwa en omdenken maar te varrel kwa. Dat is een heel mooie passage die er ik inkwam is. Net alleen nog tromie, maar protte leden, ik vanuit Friesland onjonga, die regionale inbreng, als het nog gaat om rekeningenrieten. Als het nog gaat om een stuk wenningbouw voor jong en oud, om wijn te bloeien in de dorpen die we hier zo mooi vinden. Als het gaat, en dat zal mijn overbuurman heel wat omspreken, het gemeentefonds is misschien net het meer sexy verkiezingsonderwerp. Werd het Noorden hield het meer kwatter wordt en de Randstad hield het meer van mij profiteert. Komen we als rietsleden of als gemeente voor opdrachten te steken om €1 in te zetten, of in de zorg, of in een sportvereniging, of ergens oorzien, terwijl in de Randstad die keuzes volle mooier binnen. En dat zijn zaken die me echt trigger hebben, waarvan ik dacht dat regionale denken mat echt weer waarom. Ik wil het heel graag inbrengen binnen het CDA en verder ik in volle overtuiging solliciteerd haar en heel blij dat soort dingen ook al in het verkiezingsprogramma staan. Koopmans, Joost in bij BVNL op de lijst. Ondertussen ben jij nog bij het algemene bestuur van het waterschip. Is die combi, wat je straks ambiëren, maar als je naar de Kamer kennen, dan zeg je het algemene bestuur vaarwel.
Ja, als ik naar de Kamer ga, dan is dat net te combineren met het algemeen bestuur. Maar we gaan een mooie lijst, dus destien opvolgers kleren. Dus dat is geen enkel probleem. Oké, want, Ja. want hoe is dat binnen het wetenschap? Want je bent natuurlijk een heel schoft in de Rie geweest. Ja. Is het wetenschap, het is echt een groot orgaan, Ja. is toch wat oors de Rie, denk ik? Ja, het wetenschap is wel oors aan de Rie. Ja, het is technischer, denk ik. In plaats van, het wordt steeds politieker, maar het is wel... we hadden juist rode rioolzuivering, Sint-Anna Frans gedaan. Het zijn hele technische dingen. Dus Leidt dat je wat? ik mij dat wel, ja. Ja. En het ski en wetter is gewoon heel belangrijk voor de toekomst. En dat zit ik best heel bot onder druk. Voldoende wetter, net te volle, dat de dieken net doorstromen. Maar echt ski en wetter wordt echt een probleem. En hoe zoen je daarmee BVNL straks bij de Tweede Kamer, of in de Tweede Kamer wat om dwang kennen? Het skimindje van wetter, dat zal echt van technische oplossingen komen. Maar daar zal ik meestal zelf onsprutsen worden maken. Er zitten heel veel medicine en hormoon en rotzooi, drugs. We hadden dat van de week in de kranten, lees ik in Leeuwarden, hingen ze ook boven het kanaal en komt er al stond bij. Dus er zit heel veel troep in, dus meestal zal ik echt daar zelf oors mee omgaan maken. En dan kom ik bij een heel belangrijk punt. BVNL vindt dat de draagkracht van dit land echt bereikt is qua inwonertaal. Wij zijn echt vol. Dus ik had de discussie zo straks, ik met meneer Vogelsang en mevrouw die in Oorm zit, weet ik niet. Maar wij vinden dus inderdaad net dat er nog wel dat de grenzen wagen wie het iepen kennen. Want je komt gewoon ondraagkracht. Hè? Dat is de stroom, het aantal huizen, de zwarg, de kwaliteit van het wetter. Het houdt een keer op. Maar dat dus ik denk even terug naar de regio zelf. Hier met krijgt ook al even hoe. Wat kan hier in budget erin komen van de regio? Want dat is natuurlijk wel heel nieuwsgierig. Ik krijg al even het gemeentefonds, maar weet eigenlijk welke thema's zijn dan heel wichtig. En ik lees tweets van jou van Lietser Oer heet. Nou, dan gebeurt er nou minder, denk ik dan. Of had ik dat mis? Nee, het Lietse overheid wil even uitleggen. Kijk, een kleine overheid heeft te maken met het aantal taken dat de overheid op zich neemt. Hè. Mensen zijn altijd gekoppeld aan taken. Hè. Mensen die bij de overheid werken zijn gekoppeld aan taken die ze uitvoeren. En ik ben echt van mening, wat we de laatste 10, 15 jaar zien, en gelukkig vindt mijn partij dat ook, is dat wij de overheid veel te veel taken naar zichzelf toegetrokken heeft. En dat we het idee hebben dat we als samenleving ook samen dingen kunnen oplossen en kunnen doen dat het wat losgelaten is. Altijd moet de overheid of de Rijk, of vaak het Rijk, erbij betrokken worden. En dat hoeft niet. Het is ook niet voor niks. Daarom betalen we ook hoge belastingen, want zo werkt dat. Hoe meer de overheid doet, hoe hoger je belastingen zijn. Ik pleit niet voor een model wat we in Amerika hebben, dus daar gaat het niet om. Het gaat erom dat het best wel wat kleiner mag als nu. En een van de dingen, en we hechten hier in deze regio heel erg aan onze eigen vrijheid, en dat vinden we een belangrijk gegeven. Nou, het is net wel door jou ook al een paar keer genoemd. Niet sexy, maar de gemeenten hier in de regio krijgen structureel minder dan de rijkere gemeenten in het westen van het land. En dan kunnen wij hier een heleboel voor onze inwoners doen, zeg maar. Een tweede is openbaar vervoer. Ja, we zullen allemaal dezelfde dingen hebben hoor. Daar gaat het niet om. Openbaar vervoer. Het gaat om de zelfstandigheid. Ik vind zeg maar het subsidiariteitsbeginsel. Het feit dat beslissingbevoegdheid moet liggen op de plaatsen waar die hoort te liggen. We hadden het net over we noemen het geen dwangwet meer, maar spreidingswet. Even los van de inhoud. Ik vind dat gemeenteraden zijn gekozen volksvertegenwoordigers. Die kunnen wat vinden van het feit of bij hun een AZC komt, ja of nee. Zeg ik even niks over de inhoud, alleen daarover. En het hoeft niet door het Rijk bepaald te worden. Hè. Dus die zelfstandige beslissingsbevoegdheid, die raken we kwijt. En in deze regio moeten we dat ook niet willen. Maar een heel groot gedeelte van de gemeente, daar ben ik verste taken. En daar is ook weer weinig vrijheid. Ja, nee, dat is zo. Kijk, we hebben best wel veel vaste taken, maar de gemeenten hebben zich ook, en ook trouwens provincies, maar ook gemeenten krijgen natuurlijk zijn een soort uitvoeringsorgaan van de Rijksoverheid geworden. En dat doet iets met je gemeente, met je je democratische bevoegdheden die je hebt. Hè? Want het is we hebben een gemeenteraad die verkozen zijn. Maar ja, we moeten heel eerlijk zijn, tegen de helft van de zaken hebben ze gewoon ja te zeggen. Want er valt verder niks mee te doen, zeg maar. Want het is gewoon een taak die je hebt. Ja, ik vind dat we daar met z'n allen echt over moeten gaan nadenken. Hè? Willen we nou echt dat blijven? Of willen we zeg maar, veel meer die zelfstandigheid hebben van die gemeente en die bevoegdheden die bij ons horen op het grondgebied van een gemeente?
En ik denk dat ik een beetje om manier van denken en heel lang, dat is in ieder geval in de orde 2 decennia geweest, dat er redeneerd is vanuit Den Haag als een euro inzest, waar rendeert hij echt financieel het best? En dat is vaak als het gaat om vervoer, bijvoorbeeld in de Ronestad. En die gedachte van don't back the losers, but pick the winners. Maar even naar Ene Wilker, mooi Fries gezegd. Maar dat daarin had er heel wat inzetten. Wij hebben het meeste financieel rendement vanuit de OEHIT en daar dus op inzetten. En dat is een hele vreemde manier van denken. Dat hele maatschappelijke rendement bij het Evelen. Er is een heel groot rapport uitgekomen. Elke regio telt. Waarin ik gewoon heel duidelijk steed van de stedelijke regio's had ik gewoon meer van profiteerd dan de plattelandsgebieden. En dat maakt eigenlijk om te keren. Nog los van de taken die het mede-oerheden op dit moment in creëren. Want provincies, gemeenten creëren een hele protte op een budgetje. Terwijl de betaalbaarheid daar ik echt onder druk staat. En dat gesprek met jongen, dat is een hele andere manier van denken. Die gelukkig, en ik zeg het ik maar gewoon partijoverstijgend, in meerdere programma's op dit moment ik waarom te vinden is. Dus het is heel fijn wijs dat we daar echt een beweging van in Den Haag krijgen. Als je mij als machine draaien is maar naar Den Haag, dan is dat 2026 straks geen ramp hier meer voor gemeenten. Nou, dat is dus een van de dingen die op bezorg komt. Het financiële ramp hier 2026, dat alle gemeenten in de min zitten. Ik denk wel dat een hele grote partij qua derde fine kennen. Ik weet in ieder geval dat CDA ik duidelijk onjong had dat er oors omgang worden had. Er wordt nou een groot geldbedrag wordt onder gemeenten verdeeld op basis van een aantal indicatoren. Maar er zit helemaal geen plattelandsindicatoren in die zin in. Dat mensen hier aanwezig zijn op vervoer om naar bijvoorbeeld het ziekenhuis te gaan, is net een van de wegingsfactoren die daarin mijn wordt, terwijl we hadden er al mee te krijgen. Het woningbouwbeleid, een hele mooie woningbouwimpuls is in wat is Friesland takkend. Oorspronkelijk werd het zo dat het Rijk zei wie stiepje woningbouw als het een project is van 400 woningen of meer. Nou, als je maar in deze regio moet hebben, wie had je woningbouwprojecten van 400 woningen of meer? En dat vreemde denken, die Haagse materie, die net trots is, en misschien kom ik daar bij Ronald, die net trots is van hoe landt dat nou in de praktijk in de regio, daar maar verhoring krijgen. Maar goed, het gemeentefonds, dat moet natuurlijk wel ergens bijkomen, dat moet ergens vuld worden. En het Rijk is net in het horen BMW's, zo'n scores waar al je yield bijkomt. Dus die zitten zelf ik aardig in de kniep wat yield betreft. Er is heel veel yield naar het boetlangong. Oekraïne had ik verschrikkelijk veel yield kosten, al dat soort zaken. Dus je kan wel zeggen van, we moeten dat omkeren, maar de cent moet er wel wezen. En daar zal eerst een heel oor miljarden voor stikstof bijvoorbeeld. Nou, dus de grootste waanzin. Je zijn, als je in de Tweede Kamer komt, wat gaat er dan verloren van deze regio? Of wat ga je dan? Nou, dit is een hele belangrijke landbouwregio. Mevrouw had ze straks, ik zei, de visserij is gewoon verschrikkelijk belangrijk. Dus een enorme streep door dat waanzinbeleid van de stikstof, wat BVNL betreft. En dan kunnen mensen weer ontwerkt, dan kunnen bedrijven weer gewoon hun werk doen. Zat het er nou voorleidt, dan zal 30 tot 50% van de landbouw die stopt binnen een aantal jaren en dan krijg je gewoon een verschrikkelijke leegloop. Dus dan kun je wel zeggen van je moet het gemeentefonds vullen, maar het moet ergens bij komen. Maar volgens mij misschien even onvullen, want ik zeg net dat het gemeentefonds op een andere manier onvullen. Wat ik dus probeer uit te lezen, is dat er een aantal indicatoren binnen waarop gemeenten een heel paar extra krijgen. Dat snap ik. Het met ons verdeeld worden. En we zien dat vooral de Ronestad daarvan profiteert. Ja. En daar is wie ik als CDA van dem had je op een andere manier in de Sjem wat uitdagingen op dit platteland ben gewoon ons als de stad. En dat is ons op als ze er maar meer yield bij. Ja. Want ik ben het maar eens, de OEHIT is geen yield bij en we steven al rinkels en te kleren. Nee, nou, wat natuurlijk heel erg irriteert, en zeker bij gemeentebestuurders is het zo, en dat weet je ook natuurlijk, dat de gemeenten kunnen op dit moment bijvoorbeeld helemaal niet bouwen op wat er vanuit Den Haag komt, dat gemeentefonds. Het is heel veel incidenteel geld de laatste jaren. Nogmaals, niet sexy, jou zei dat terecht, maar dat heeft wel invloed zeg maar, op gemeenten en wat ze kunnen investeren. Het heeft invloed op dorpshuizen, het heeft invloed op voetbalvelden, op alles uiteindelijk. En nou, dat is wel een ding. Wij moeten erop aankunnen dat de Rijksoverheid in deze regio, en bij de gemeente hier, de gemeente moet erop aankunnen dat de Rijksoverheid een betrouwbare partner is erin. En dat we ook meerjarig zeg maar, structureel goed gefinancierd worden. En even een orenvraag, want we krijgen even hoe stikstof en de rapporten die er lezen. Hoeveel betrouwen heb je in adviesorganen die er binnen? En daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar, want dat is natuurlijk wel altijd een basiswest van hoe Nederland functioneert. Welk advies je bedoelt? Nou, RIVM, ik neem maar even niet meer. Raad van State. Raad van State. Nou, de Raad van State die bezucht het RIVM heb ik zeer grote bedenksels over. Dat vooral na de corona
is er zeer volle twijfels. Maar we hadden over stikstof. Ja, er is zoveel onzin over opschreeuwen. Dat is eigenlijk gewoon in een boek net meer te bevatten. En wij hellen je die kunde wij dat het een onzin is. Dat ben ik. Waarom is het onzin dan? Dat ben ik wel heel De Universiteit van Amsterdam had nou correct die had echt een onderzoek dien. Het hele stikstofverhaal is gebaseerd op een papieren probleem. Het is gebaseerd op modellen. Maar soms wel 80-90% onzekerheid erin. Dus, maar de Universiteit van Amsterdam die had correct een onderzoek dien en die is echt ontmeten wist. En daar is ik uitkwam dat boeten 50 meter van de basis kist die stikstof net meer herleiden tot de bron. Dat weet ze gewoon net. Dus dat ken ik uit het boetloonwijk komen, dat ken uit het verkeerwijk komen. Dus dat je daarom de plaatsen ik hier in Noordoost-Friesland opromming gaan of uitkepen met belastinggeld, zwaar je dat ze stoppen gaan. Ja, dat noem ik waanzin. Ja, nou dat is helder, maar hoe zie je dan de extra verbinding tussen die verschillende partijen? Want dat is natuurlijk wel de scheren. Meesten die het voor de horenmodel binnen, meesten die het opgaan met het milieu, die vinden wel het stikstof. Hoe ging je die verbinding nou tussen jouw tinkwijze en de tinkwijze die horen? Nou, want uiteindelijk maar we in Nederland denk ik toch wel eens een cabine kwamen komen. Je moet eerst concreet weten waar je het door gaat. Dus je moet echt, dat is nou gebeurd, er is meten. Tot nota scoot mevrouw Van der Wal, die scoot dat rapport aan de kant, want het past haar natuurlijk net. Maar eigenlijk, als het echt het meetrapport er weer, dan zou ze maten van, nou jongens, het hele beleid wat we maken gaan, dus bedrijven stapje lid op basis daarvan, daar moeten we per direct mee stappen, want het klopt net. En de kist ik zien dat het net klopt, want vorige week had Schiphol die had een natuurbeschermingsvergunning gekregen voor per 100.000 vluchten. Terwijl er boerderijen in de omgeving uitgekocht worden omdat ze te volle stikstof uitstoten. Nou ja, je hoeft net heel gestudeerd te hebben om te weten dat dat gewoon net klopt. Nou, dat is een heel best wel ingewikkeld verhaal, maar dank u wel daarvoor. Nou, dan even op je plakken. Hoe sim dit aan de komende tijd tot 22 november om verkiesbaar te worden en wat sim voor de regio doen? Hoe sim de mij aan de gang? Nou, spoelster, daar eerst. Hoe zit het de komende tijd waar? Heel actief. Ik kan correct hier zien uit Dantemerdeel. En wat heel fijn is om te merken is dat een hele grote afdelingen binnen het CDA, ik in Friesland, er heel positief en enthousiast instenen. We hebben een goede, nieuwe, jonge listloeker. Henry Bontebal die echt het CDA-verhaal bij goed van het voordeel brengt. We hebben een hele mooie kandidatenlijst, afkomstig uit alle regio's in Nederland en een heel mooi concreet verkiezingsprogramma. Juist met een aantal hele sterke punten van de regio. Ja, en wat we de komende tijd dan gaan, met name in Friesland, dat is campagne voeren, dat is actief wijzen op de social media. Maar het meest belangrijk, gewoon ik onwijs wijzen in de verschillende regio's. En of het nou de Zuidoosthoeken is, of de Noordeesthoeken, of de Zuidwesthoeken, de afspraken staan er al in en er ik gewoon daadwerkelijk wijzen. En op het moment dat ik in de Kamer zit, net in Den Haag waaien gaan, maar dan daadwerkelijk ik je waaien gaan, ik je weer omkoppelen en echt de stem vanuit Friesland, ik daar worden. En daar broeken we social media bij, daar broeken we de traditionele flyers bij. Maar uw leden, en die zit vol enthousiasme, broeken we er ook bij. En die staan te trappelen om los te gaan en het echte CDA-verhaal voor het lucht te brengen. Mooi, ik ga er volledig voor. En Dijkstruis, hoe zie jij dat dan? Ik heb wat een mazzel dat er ook bij de top 10, net als ik, ook nog Maarten Goudstraat staat uit Leeuwarden. Dus we doen het eigenlijk samen. We hebben ook natuurlijk een provinciaal team van de fractie provinciaal en vrijwilligers. Dus we gaan in de provincie ook een aantal activiteiten ondernemen. Ja, Jouke heeft een punt. Social media is echt wel de verkiezingen weer op Facebook, zeg maar. Dat wordt al gezegd. En dat is het ook wel een beetje. Het heeft wel met zichtbaarheid op social media te maken. En dat doen we en daar gaan we ook mee door. Aan de andere kant, iedereen, het blijft een beetje folklore. Gaat natuurlijk de laatste week de straat op. En met de folders bij langs. Ik ben Is dat net ouderwets? Ja, maar het is wel leuk. Hè? Dus er spreken nog eens mensen. Ja, nee. Maar ik dat net jij bedoel. Het is niet per se efficiënt. Hè? Dat is wat anders. Maar het is wel heel leuk om de gesprekken op straat met de mensen te hebben. Daar leer je ook wel weer van. Ik denk niet dat we daar de 3 of 4 zetels meer of minder om krijgen. Maar het gaat om het feit dat je de mensen spreekt. Ja, en weet je, laten we heel eerlijk zijn. Er zijn nog 6 weken tot de verkiezingen. 7 weken. En
weet je, de peilingen zijn nu de peilingen, maar het hoeft maar één iemand weer een uitglijden te maken ergens. En nu is dat zo, hè, deze laatste jaren, dan kan het zomaar weer ergens aan de andere kant weer landen. Dus weet je, het zegt allemaal op dit moment heel weinig. Ja. Vat ik naar Koopmans en ik wil komen je beide. De vraag is toch, hoe kan je hem dat combineren met je werk? Want toch was ik een drukke baan als wethouder, als directeur, gemeentesecretaris. Ik van de gemeente. Ja. Hoe zijn we dat gaan de komende tijd? Waar is het? Ja, nee, maar het is flink onpoorten. Heel eerlijk. Doe best eigenlijk door de week best wel een protopaat. Ik als wethouder, bestuurder. Dat flyer in trouwens, dat helpt net alleen nog als het de laatste dagen doorst. Als die maanden van het zichtbaar west is, dan werkt het haast aan voor Jos. Maar het is te combineren en heel eerlijk van het werkje is er nooit een minder van. Het is tot 22 november in ieder geval even deze dubbelfunctie. Maar de energie die is aan alle kanten ervan waarom kreeg en de leuke gesprekken die ik voerst. Mijn meesten kreeg van de week een mail van een man van 91. Die stuurde me 2 grienen CDA-sokken. Daar mij de vraag van, hey, kost ben kwart eventueel een bakje koffie te drinken bij u zien wie het te hoes. Ja, dat jet heel vreemd, maar dat met al wel een mooie ding die is mij maakst. Dus, ja, en Die dubbelfunctie kent toch helemaal niet? Jawel, ja. Zeker wel. Ja, zeker. Ja, die dubbelfunctie, wat misschien speelt bij Angelle en ik bij Mariska, hè, die is bij Stellingwerf, die is ik wethouder. Die had beide zijn op Angelle al onlangs van wie stop je ermee. En dat had denk ik, maar dat is een beetje een invulling van mijn kant, zien mij dat ze naar een andere partij gaan. En dat hij in de eigen fractie ik onjouwt van hey, willen we dat willen of willen we dat net in de coalitie. En heel eerlijk, in de Karspelen waar ik wethouder ben, wil ik bijna tot alle partijen en ik zei van hey Jouke, wie stiep je die? Misschien stemmen we deze keer CDA, ik als zitten van een andere partij erin. Maar het is goed voor de regio en voor Friesland als er in ieder geval iets is. Dus bij u speelt die vraag net. Ja. Nou, dat weer een vraag uit de zaal, maar ik ga even terug. Ja, nee. Het begint ermee dat je goede afspraken thuis hebt. Hè? Je moet natuurlijk, je partner moet er ook achter staan dat je dit gaat doen. Want het is best wel een hele stap. Zeker als het gaat om de tijdsinvestering die je erin hebt. En dat gaf je ook al aan. Maar het zit er vooral ook vaak in de weekenden. Hè? Weekenden zijn er weer allerlei partijbijeenkomsten of 's avonds. Ja, nou, ik ga over een paar weken naar Breda en dan ga je naar Noord-Holland. Dat hoort er dan ook een beetje bij. Dus kortom, het vraagt nu heel veel tijd op dit moment. En daar moet je er dan ook voor over hebben, vind ik. Anders moet je er ook niet aan beginnen, denk ik. Nee. En hoe zit het met Koopmans? Nou, Koopmans is in elk geval blij dat het in november verkiezing ben en net in maart. Dat wil ik wel eerlijk wijzen. Het is net mijn favoriete bezigheid. Maar hoe werkt het in de praktijk? Ik heb morgen betiet melken en dan 8 uur in de auto. Ik moet alvoeren bij Onwezen in Nooddorp. En dan hoop ik 3 uur weer in de auto, 2, 3 en dan kijk ik 4 uur melken. Zo melkt het. Ja, dus maar het mat er even bij en het is wel pittig, maar ik vind het ook wel leuk. Kijk wat sponsor zei, je krijgt er ook wel energie van. Je treft heel veel mensen, je komt weer op oren plakken. Wel leuk. Maar wel blij dat het een kwarte periode is. Ja. Als we daar bij z'n allen kozen, wil ik even in 1 busje naar Den Haag. Ja. Angelle die riet dan nou ook. Angelle viel er nog even. Ja. Ja. Oh. Maar er eerst wel inkomen natuurlijk. Ja. Hier is toen nou even. Wanneer zijn we daar Ja, de wenningbouw. Want ja, dat is toch een groot thema, deze verkiezings. Hoe zoen je dat aanpakken, Spoelstra, voor deze regio? Want dat is natuurlijk waarom we hier ook wel voor een pad zitten. Ja, nee, zeker. Nou, wat ik allereerst al van als het juist naar de regeling vanuit het Riek bij, zo'n die echt passend maken worden voor de regio. Dus dan gaat het net om het subsidiëren van wenningbouwprojecten vanaf 400 wenningen, maar bij wijze van vanaf 4 wenningen. Dat zal een hele stap vooruit wijzen. Het tweede punt, dat is toch wel echt een regeljouwing. Op een show hoe we het in Nederland op dit moment vormen gaan. Als toen ergens een wenningbouw was en bestemmingsplan verhoren, dan gaat het van een inspraakreactie tot een schijnswezen tot een bezwier. Dat zijn haast 3 momenten waarop iedereen even weer komen kan. Terwijl de uitkomst vaak is dat iedereen het net wil of wil. En daar zit eigenlijk al, als de Raad van State procedure haast, met samen 3 of 4 verder. Dus ik denk dat in de regeljouwing er echt een stap tussenuit halen op een gegeven moment. En dan jongen, en dat is misschien het innovatieve idee, dat gaat wel om een andere manier van bouwen. In Karspelen hebben we onlangs het beleid op pre-mantelzorgwoningen ingevoerd. Want heel vaak zie je ouderen, ik een plak, en die zeggen, hey, we willen net naar een verzwaringscentrum. Wat soort fijn wijzen, of we bij de eigen baan bijvoorbeeld op het Hiem, waar je kennen. In Karspelen hebben we daarvoor zijn, hey, dat willen we tasten. En dat is de eerste Friese gemeente. En dat zou ik heel mooi wijzen of we dat landelijk en regionaal oppakken kennen. Want daarmee ontlest de zwart voor een heel gedeelte. Het gaat een stuk eenzaamheid in. Maar het is bovenal heel mooi dat bijvoorbeeld een Heid en Mem bij
zoon of dochter op het heen waar je ken. Op die moment ik ben zwart verliezen kennen oorsom. En dat zijn andere manieren van denken. Dat geeft Bob hey, dus dat ik mij al kwaad. En ik denk dat we die kant vol in mijn maken. Knarrenhofjes en oorvaartbeeld werk ik van denk van hey, in Sint-Rusterveen hebben we het. Ik weet dat we het in Marem, in Lieke, ik ha prachtig mooie initiatieven. We hebben hier meestal heel qua je was zelfstandig, maar ook qua ik helpen kan. En volgens mij moest op die manier ik naar de tak kom zien en haast dat ik leefbaar. En ben je voor of tegen tijdelijke wentenbouw? Nee, ik vind dat echt een oplossing. Hè? En dan gaat het net alleen om het huisvesten van statushouders. Hè? Wat gewoon meesten binnen die Nederlandse status kregen had. Maar het gaat juist ik om starters. Genoeg vrienden van mij, die zitten nu in sociale hierwenning. Die wil heel graag wat keepje. Die hadden mazzel dat ze ertussen kwamen binnen en een hierwenning kregen. En dat is eigenlijk al te slim voor worden. Maar op het moment dat ze een tijdelijke wenningbouw faciliteert, ja, is het prachtig mooi om die tussenstap ik maar iets te kennen. En daarmee creëert ik een stuk terugstroming op de wenningbouwmarkt. Mevrouw Koopmans, hoe zul je de wenningbouw in Noordoost-Friesland een impuls aan als je straks in Den Haag zit? Nou, op zich, wenningbouw moet er natuurlijk altijd wezen, maar wel naar aard en schaal. Ik vind zeker net dat we die hele provincie maar vol plempen moeten met beton en met huizen. Maar er moet wel ruimte bij. Er moet wel ruimte bij, maar ja, en dan komen we toch weer op het vorige punt. Op dit moment is het gewoon dweilen maar de kraan niet. En dat is bij u in de gemeente. Ik zei in het sterkste deel, alle hierhuizen die vrijkomen, die gaan naar de statushouders. Dus de jeugd van 20, die had gewoon helemaal geen kans. En je schetst een heel mooi beeld van ouders die bij hun benen op het hiem komen te wijnen. Ik vind het een prachtig idee. Ja, uw ben kom ik bij u op het hiem te wijnen. Dat is kleren noodzaak, zeg maar. Maar ja, voor hoeveel mensen is dat wijlijn? Ik bedoel, dat ben maar een peer die een groot hiem heeft en die dat ik echt dwang kennen. Dus ik vind dat je van je eigen meesken zit wij volle meer opkomen maten dat ter weer huizen van binnen. Wij ben ik poertje, de spreidingswet West. We vinden dat gewoon eerst weer voor eigen meesken. Maar je zit hier heel wat zucht meer achter. Ja, maar het gaat over wentenbouw. Hoe wil je die wenningen je realiseren? Want er is gewoon ruimte nodig. En dat is steeds maar, ja, dat is misschien een van de gevallen dat er meer ruimte nodig is. Maar hoe wil je graag in Den Haag straks zeggen van, is dat eigenlijk een plan van vanaf 4 wenningen subsidiëren? Of zeg je van, daar gaan wij het dan net door horen? Wat is steeds maar, waar wil je heen? Waarom moet er altijd wenningen subsidieerd worden? Ik bedoel, dat mensen gewoon een baan hebben en dat maatschappelijk middenveld, wat jou zei, die had gewoon zijn werk en die hoeft net zo volle belasting te betalen dat er zelf niks over had. Dan kunnen mensen gewoon zelf een huis keer dan heb je een gezonde situatie en dan maak je het daar. Maar een groenprijs van jou €500 de jouw kant meter, liep het mij dat toch best wel een grote opjefte. Ja, dat is wel heel vol natuurlijk. Ja, maar misschien, we kunnen natuurlijk ook opnemen waarom dat ding net kennen. En dat is hartstikke leuk. Alleen dan was het op een gegeven moment ik hoopvol naar de tak komt. Natuurlijk zijn premantelzorg en ik zal net voor iedereen geschikt wezen. Die subsidieregels, dat gaat net om het subsidiëren van de wenning. Maar al op dit moment gewoon zorgen naar de feitelijke bouwkosten van de wenning, inclusief een groenprijs, is het voor iedereen die het inderdaad gewoon werkt, haast al net te betalen. Ja, en dan is het juist heel fijn dat het ik zei van, hé jongens, wie zorgen dat, wie gaan een jong staan en wie helpen daarin. En dat is juist de goede manier volgens mij voor denken. En dat Jim zegt, ja, wie vindt ons en het maakt al in het. Nou, we vinden geen onzin, maar we vinden dat de situatie gewoon heel ongezond is, dat alles gesubsidieerd worden moet. Gewoon de jonge mensen die een baan hebben, die net zonder huursubsidie, gewoon in huur wenjen kennen, dan ben je gewoon verkeerd bezig. Dus wij willen gewoon naar aard en schaal bouwen. Dat had altijd nog zo best. Gemeentes die 20 of dwarpen of 50 wenten of zo erbij krijgen. Maar je kunt net alles volbouwen. Dat willen wij absoluut net. Dus je zult aan de voorkant zwaar je maten dat er het aanbod van wenten in evenwicht is met het ondermeisken. Of gelooft die? Ja, en ons is het dweilen maar de kraan hier. Maar we juist net voor de oude bouwen zodat er wat meer troost erin komt. Je dat net. Nou, dat heel eerlijk, maar de knarrenhofjes, wie zult gewoon gebeuren op bepaalde dwarpen. Dat is het onbod haast voor inderdaad ouderen, die ik zeggen van, hé jongens, wie vindt het goed om gelijk vliers levensloopbestendig bij te gaan, die verlitten grotere wenning in het algemeen, bij de stad, dus daar we hinstromen kennen. En dan brengt een hele keten op gang en volgens mij dat een perfecte manier om op die manier te bouwen. Alleen dat nog steeds wel vaak in de regelvrije procedures, of juist net. En wie had in Nederland heel eerlijk vrij moeilijk optuigen. En daarom komen dat soort projecten volle minder snel op bod. En dat is zo'n je inderdaad in sleutel in matten.
En nog even als je oren vragen nog even, waarom is een woning nou betaalbaar voor hem? Nee, maar dat is ook precies het punt waar wat hier speelt. Kijk, in principe kunnen de gemeenten hier in de regio voldoende faciliterende bouw als het zou moeten. Hè? Dus alleen, je komt inderdaad op een paar punten terecht. Eén is inderdaad de procedures die lang zijn, beroeps- en bezwaarprocedures die er zijn, waardoor het niet makkelijk is om heel snel iets te gaan bouwen. Dat is één. En het tweede is natuurlijk dat uiteindelijk de bouwkosten dermate hoog zijn op dit moment, dat als je ziet dat er nieuwbouwplannen zijn met bijvoorbeeld 201 kapwoningen, dat die woningen al meer dan 4 ton kosten op dit moment. Hè? Ja. Weet je, dan is het ook voor heel veel mensen niet meer haalbaar om een woning te kopen. Dus we zouden hier veel meer moeten inzetten met plannen waar ook zeg maar starterswoningen zijn. Want als we die starters weer op de markt krijgen, dan gaat het op een gegeven moment ook wel lopen. En daar hebben we gewoon te weinig voor. We hebben goede afspraken met de provincie hier nu op dit moment. Hè, sinds goed 1-2 jaar. Hè, dus we kunnen dat ook wel doen. Alleen het is lastig en het is moeilijk. Ja, en wat kunnen we daar vanuit Den Haag gaan doen? Regelarm, hè? Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Regelarm maken. Nou, net wat jij zei ook, dat de overheid, dat lokale overheden weer meer te zeggen krijgen. Hè? Dat er die overheid kleiner wordt en dat er weer meer bevoegdheden naar de gemeentes gaan. Ja. We zitten intussen haast door de tijd heen. De laatste vraag. Denk ik nou. Ja, oh nou ja. Hoeveel zetten pak je in partijen? Ja, we beginnen dubbele cijfers zien. Dat is zeker. We staan nu op 15 en Lyomi, het vonkert. En het gaat nog wel kanteling. Dus we beginnen dubbele cijfers in. Kun je wat opschroeven? Je schroeit het maar op en het mij op een bierveeltje en dan drinken we daarna je tegen een bierkop. 16? Ik denk dat we wel op 15 komen. Mooi. Ja. Mevrouw Koopmans? Oh. 1 of 0? Nee, wij gaan sowieso draaien zitten. Ah, oké. Ja. En Dijksterhuis? Ja, ik weet niet. We staan nou in de peiling op 2-3 was het. En het was een jaar geleden 12, zeg het maar. Weet je, ik weet het gewoon niet. Het zou mooi zijn als wij 3, 4, 5 zouden halen. Ik weet niet of het gaat gebeuren. Maar nogmaals, we hebben nog een week of 5, 6. Net geldt voor jullie ook trouwens. Voor je merk. Ja. Dus er kan nog een heleboel gebeuren. Hè, maar de peilingen zeggen niet alles. Maar je moet 3, 4 zou voor ons mooi zijn. Laat ik het daarbij houden. En nog een regionale vraagje. BBB zei altijd het ministerie van Landbouw maakt 100 kilometer voort. Kun je wat hoe inkomen dat hij in Dokkum komt te staan? Nou, wij hebben bij JA21 stellen wij een minister van regio voor. En dat is misschien wel aardig. Daar gaan we het over hebben. En die kan er hier komen. Minister van Regio, daar stop je bij mij. Dank u wel voor je inbreng en je komst. En een hele grote succes met de campagne. En wij zullen zien met je steen 22 trein. Dank u wel. Dank u wel. Een soort succes. Dan gaan we verder met Johan Lammering. Dan begin ik met de eerste 4 en dan jou daarna het stukje Oeron Sjoerd. De Friese vlaggen of de Nederlandse vlaggen? De Friese vlag. PvdA of GroenLinks? Partij van de Arbeid. Grutte gemeente of Lietse gemeente? Grote gemeente. Soeboer van het NSC of soeboer van de FNP? Soeboer van de FNP. Het Raadhuis of de Rietzeel? De Raadzaal. Aldi of Jumbo? Nou, dat ga ik voor de Aldi. Feiten of emoties? Feiten. Economie, toerisme of toerisme? Economie of toerisme? Doe dan maar toerisme. Windmolens, zonnepanelen? Zonnepanelen. Waddenzee of Lauwersmeer? Waddenzee. Holwert aan zee of Holwert zonder zee? Holwert aan zee. MFA bedaad slopen of MFA bedaad herbouwen? Even maar herbouwen. Wethouders hebben het druk of wethouders hebben tijd voor verkiezingen? Wethouders hebben druk. Ja. Voedselbank of uitkeringen omhoog? Uitkering omhoog. Zweven langs partijen of vast bij een partij? Vast bij een partij. Wethouder of geen wethouder? Wethouder. Friesk of Nederlands? Fries. Raadsleden zijn vrienden, raadsleden zijn geen vrienden. Raadsleden zijn geen vrienden. Grootschalig toerisme of kleinschalig? Kleinschalig. Bert Constra of Jouke Douwe de Vries? Bert Coaster. Bier of wijn? Ja, eigenlijk geen van beide, maar doen we maar bier dan.
vlees of vega? Vega. Veerdam bij Holwert of Veerdam bij Verwert? Veerdam bij Holwert. Drank of drugs? Ja, ook geen van beide. Doe maar drank. Groet nog eens gek. Hè? Grieten Schaafstaal of Frans Timmermans? Broer. Dat is wel moeilijk, hè? Dan doen we Frans Timmermans. Trump of Biden? Biden. De baard van Soeboer of de baard van Timmermans? De baard van Timmermans. Den Haag of Dokkum? Dokkum. Zon of regen? Zon. Suppen of soepen? Suppen. Nou, dat denk ik wij maar soepen geven. Ik ben hartstikke Ja, dat wie hem dan? 30 dilemma's, meneer Lammering. Dat wie dankjewel. mooi raad. Dank u wel voor jouw komst. Ja, graag En gedaan. ja, dan gaan wij naar een biertje inderdaad. Suppen of soepen. En ja, we gaan net voort voordat wij Elsenien bedankt hebben. Dank voor de locatie, het raadhuis hier. Het VNOF voor de online en televisieregistratie. Dank ook aan alle bezoekers die het toch in weer aardige getal hier kwamen binnen. En uiteraard dank aan al onze tafelgasten. Ik zei ze net al, jij bij namen nemen, maar echt hartelijk dank en graag ont de volgende keer.